Hallo vrienden, welkom bij Ik ben Dolop. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. En de tafel kraakt nog weer aardig. Even de stang iets beter doen, zo. En we gaan eens even kijken wat de energie is voor vandaag. Energie-universum, wat is de energie? En we beginnen dit keer met de Total Opposition. Om te zien wat de energie is op dit moment. En we hebben de 9 van staven. We hebben de ace van bekers. We hebben rechtvaardigheid. We hebben de duivel. En we hebben de 2 van staven. We hebben de dwaas. En we hebben de 3 van bekers. Mooie energie. De eerste kaart die we hebben is de 9 van staven. En dat is een beetje een vastzittende energie. Je ziet hier een man en hij zit hier een beetje half in de schaduw, half in het donker. Je zit vast in een bepaalde situatie. Ergens een stap in maken en je weet niet precies hoe. Want je hebt hier ook die ace van bekers. Ook hierin zie je een beker en die zit omgekeerd in de grond. En je zit ergens vast in. Iets moet omgedraaid worden. Iets moet worden veranderd. En je hebt ook daarnaast rechtvaardigheid. Zelfs rechtvaardigheid, die zie je een vastzittende energie. Ze zit hier in een stoel. Ze zit vast op haar plek. En je moet ergens vrij van worden. En je hebt de duivel. Nou, de duivel is echt een hele vastzittende energie. Je zit midden in de reading, hebben we de duivel. Het vastzitten aan bepaalde dingen. Je moet je ergens van bevrijden. Want je hebt de 2 van staven. En deze hebben we dan wel gelukkig in de positieve zin. Dat is iemand die is heel hard aan het werken. En je ziet hier iemand die is aan het klimmen. En je klimt steeds hoger en hoger. En je hebt heel veel weerstand in dat klimmen. En je bent omhoog aan het gaan, maar je hebt heel veel weerstand om verder te komen. En je hebt de dwaas, ook in de positieve uitvoering. Een nieuw begin in je leven. Je ziet hier de dwaas gaan, heeft een heel klein tasje bij zich, een rondje bij zich. En je gaat een nieuwe weg bewandelen in je leven. En je neemt de wijsheid en de kennis mee op je nieuwe weg. En je hebt hier de 3 van bekers. Het is tijd om feest te vieren. Ja? De feestkaart. Dus we gaan van vastzitten naar feestvieren. Een hele mooie energie. Dus er komt een bevrijding aan in dat klimmen. En ik begin spontaan te boeren, dus er zijn heel veel dingen die moeten worden losgelaten. In die vrijheid. Nee, ze begon al, de tafel begon heel erg te kraken toen het begon. Dus we moesten even dat ding corrigeren. Het vastzitten in bepaalde situaties. Kleine kaart voor de 9 van staven-universum. Voor dat vastzitten. En je hebt de 2 van bekers. De 2 van bekers is de liefdeuitwisseling. Iemand de liefde geven. Dus misschien zit je vast in de liefde. Dat bepaalde dingen moeten veranderen in de wereld. In jouw wereld. En je hebt hier de koningin van de munt. De koningin van de munt is een investeringsenergie. Een energie van dat je aan jezelf aan het werken bent. Je ziet hier de koningin van de munten zitten. Ze zit op haar eigen troon en ze heeft een pentacle op schoot. Je gaat een investering doen in je leven.
Hele mooie energie. In die volle liefde. Want je zit vast in een situatie. Iets moet er worden omgedraaid. Je hebt de 5 van staven en de 3 van munten. En de 3 van munten hebben we een omgekeerde uitvoering. Dus vastzitten in een bepaalde situatie, iets wat je heel graag wil, maar je komt maar niet verder. Je komt maar niet verder in de situatie. En de 5 van munten is het meemaken, het ervaren, het voelen. Je ziet die mensen die lopen op sokken door de sneeuw, dus het voelen, het ervaren. En je zit dus vast in een bepaalde situatie en ja, dat moet worden omgedraaid, er moet verandering in komen. Want je hebt die rechtvaardigheid. Ook die rechtvaardigheid zit helemaal vast. Ze zit vast in een situatie. Iets moet toch volledig worden omgedraaid in je leven. Je moet ergens een keuze over maken. En je hebt hier de 6 van staven. Succes. Dus in de situatie komt succes. Alles gaat omdraaien. In de positieve zin. De 6 van staven. Dit is de ridder die een veldslag wint in zijn leven. Hele mooie energie. Dus je overwint iets in je leven. Want je hebt hier de duivel. Je overwint de duivel. Waarschijnlijk uit voor de duivel in het universum. En je hebt de 2 van zwaarden. Je moet ergens een keuze over maken. Een blindelingse keuze. Hele mooie energie. Hier, de 2 van zwaarden. Je ziet, deze vrouw die zit achter 2 zwaarden. Ze is geblinddoekt. En het is nacht. Dat wil zeggen, je moet ergens een blindelingse keuze over maken. Je moet dus heel goed luisteren naar intuïtie. Wat je moet loslaten in je leven. Want je bent aan het klimmen. Je bent groter aan het worden. Je bent hoger en hoger aan het gaan in je leven. Op je levenspad. En het is een hele klim. Je moet een hele duidelijke keuze maken over iets. Een keuze voor jezelf. Waar ik uit voor dat klimuniversum. En je hebt de schildknaap van de staven en de koning van de staven. En de schildknaap van de staven. Helemaal aan het begin staan van de situatie. Ja, hij houdt die staaf hier vast. En je moet dus heel goed luisteren naar je intuïtie voor die nieuwe stap in je leven. Die nieuwe weg. En je hebt de koning van de staven. Dus een hele vurige, hele warme energie. Dus je wil iets heel erg graag. Het straalt van je af. Wat je heel graag wil in je leven. Want je hebt hier de dwaas. Dat nieuwe begin in je leven. Waarschijnlijk uit voor de dwaas in het universum. En het vliegt eruit. De 10 van staaf. Je moet iets loslaten. En door iets los te laten, heb je dat nieuwe begin in je leven. Je ziet hier een man die heeft een hele zware last bij. En dat wil zeggen, je hebt een last in je leven en dat draag je elke keer mee. Elke dag opnieuw. Ja, want je ziet deze man en hij is onderweg naar het dorp. En elke keer dan komt hij thuis en heeft hij die hele last bij zich. En het is tijd om die last te laten gaan. Het is over, het is klaar. Want het is tijd om feest te vieren. Het is tijd om feest te vieren. Want je gaat die last loslaten. Voor dat nieuwe begin in je leven. Want je hebt hier de koningin van de zwaard. Een hele duidelijke beslissing maken in je leven. Een heldere beslissing. En je ziet daar je ook zitten. Op de achtergrond zie je, er zijn geen wolken aan de lucht. Dus je maakt een hele heldere keuze voor jezelf. En die hele heldere keuze, doordat je iets loslaat, verandert in feestvieren. Het is tijd om weer een feest te vieren in je leven. Want je maakt een hele heldere, intelligente keuze voor jezelf. Nog een kaartje in de best voor die duidelijke keuze maken. En je hebt hier de hangman. En de hangman is zelfreflectie. Dus het is belangrijk dat je nu doet aan zelfreflectie. Je hebt de koningin van de staven. De koningin van de staven is een hele vurige, hele warme energie. Het is een vrouw die alles kan manifesteren wat ze wil in haar leven. Het is ook iemand die naar alles kijkt wat er om haar heen gebeurt. En je hebt de koningin van de bekers. Dat wil zeggen, je hebt je emoties onder controle. Hele mooie energie. Je ziet daar je zitten, je zit daar over de troon en je hebt je emoties onder controle. Je hebt dus de koning en de koningin van de bekers. Hele mooie energie. De koningin van de zwaarden, hebben je 3 koninginnen bij elkaar. Dus de koningin van de zwaarden, de koningin van de bekers en de koningin van de staven.
Dus je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf, voor dat nieuwe begin in je leven. Want het is tijd om feest te vieren. Want je doet aan die zelfreflectie. Je bent de hangman. Je bekijkt alles. Je bekijkt alles wat er om je heen gebeurt. Want je laat iets los. Je laat iets gaan in je leven. Hele belangrijke keuze maken in je leven. Voor dat loslaten. En dat doen we even met het Franse tarotdek. Voor dat loslaten. En je hebt de Hierophant. En dat is zo mooi afgebeeld in het dek. Je ziet hier de 2 van staven. Je moet dus ergens een keuze over maken. Een hele belangrijke keuze. En de Hierophant is een energie van de universe. Dus je moet heel goed luisteren naar de universe, naar je innerlijke stem. Voor wat je moet loslaten in je leven. Voor dat nieuwe begin in je leven. Want je bent aan het klimmen. Je bent groter en sterker aan het worden. Je gaat steeds hoger en hoger. Je staat voor een nieuwe uitdaging. En je hebt hier de 6 van zwaarden. Je gaat een nieuwe richting op in je leven. Hele mooie energie. Dus je gaat een nieuwe richting op. Door de universe gestuurd. Want je hebt de duivel. Je hebt een keuze gemaakt voor jezelf. Je hebt iets afgesloten in je leven. Want je hebt hier de koningin, of de ace van bekers. En je hebt hier de spiegels. Dat is zo'n mooie energie, de spiegels. Dat wil zeggen, dat is eigenlijk net dezelfde soort kaart als de hangman. Dus jezelf bekijken van links, van rechts, van boven en onder. Je ziet hier een vrouw, ze staat voor de spiegel en je bekijkt jezelf van alle kanten. Wat moet ik loslaten? Wat moet ik veranderen in mijn leven? En dat is die duivel die aan je vastzit. Allerlei dingen die je moet gaan veranderen. En je hebt hier die ace van bekers en dit is zo'n mooie kaart. Je ziet, ik noemde het altijd, jij bent de kapitein. Je ziet hier een vrouw en ze staat hier bij de boot. Dat wil zeggen, je moet beseffen dat jij de kapitein bent. Jij bepaalt waar je heen gaat. Dus een keuze die je maakt. En dat heb je ook bij de 2 van zwaarden. Een blindelingse keuze maken van de universe. De universe laat je iets inzien en je gaat een nieuwe richting op. Want je hebt hier die 6 van zwaarden, die nieuwe richting waar je op gaat. En dat komt allemaal omdat je naar jezelf kijkt. Je doet die zelfreflectie. En daardoor ben je aan het groeien. Ga je steeds hoger en hoger. Want je hebt een overwinning behaald in je leven. Je hebt iets omgedraaid, je hebt iets ingezien bij jezelf. Rechtvaardigheid komt in je leven. Want je hebt de toren en de hoge priesteres. En de toren is dat er in een flits een grote verandering plaatsvindt. En dat komt omdat je luistert naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Dus in een flits is alles omgedraaid. Omdat je luistert naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Want je hebt die beker omgedraaid. Die ace van bekers, die omgekeerd in de grond staat. Die heb je omhoog getrokken. Die heb je uit de situatie gehaald. Want je hebt het gezien, je hebt het ervaren. Je zat vast in de situatie. En je hebt hier de 7 van zwaarden. En in dit dek zo mooi afgebeeld. Je ziet hier een vrouw en die loopt over het strand. En ze loopt ergens bij weg. En je ziet hier die schaduws van andere mensen. Dus je loopt ergens bij weg. Dat zijn mensen in je leven, of die moet je niet, dat zijn allemaal mensen die jou elke keer tegen proberen te houden. Je laat dat los, je laat dat achter je. Je gaat een nieuwe richting op in je leven. Je laat dat achter je. Je bent iets aan het omdraaien. Want je liep elke keer tegen een muur op. Een muur in je leven. En daar moest je een keuze over maken. Een keuze uit liefde. Nou, soms moet je mensen loslaten in je leven. Ook al hou je van die mensen. Het is beter voor jou als je er niet mee omgaat. Het gaat voor dat loslaten. Uit liefde. Voor die investering uit voor jezelf. En je hebt hier de 5 van bekers. Zo'n mooie energie. Je ziet hier een man en die redt iemand anders. Die redt iemand uit het water. Dus je innerlijk zelf die vertelt jou iets en daardoor verlos je jezelf. Kom je in die totale vrijheid te staan. Je verlost jezelf uit pure liefde. Nog even een slokje koffie. Mijn stem begint op te spelen. Ik wil graag nog een kaartje universum en dat doen we even met Oracle Vision. Voor die nieuwe keuzes die je maakt in je leven. Voor jezelf.
voor dat loslaten. En je hebt de wijsheid en de kennis. Zo'n mooie kaart. Je ziet hier een vrouw en die heeft een boek op haar hoofd. Ze heeft een boek onder de arm. Ze heeft een krans om van boeken. Dus allemaal kennis. Je gaat steeds meer kennis in jezelf stoppen. De investering die je doet in jezelf. Je wordt steeds groter en groter. En je ziet ook dat licht op de achtergrond. Je bent aan het groeien en het is een 10. En een 10 is een einde van een cyclus. Maar dat laat ook zien dat jij nummer 1 bent. Dat alles bij jou begint. Want we hebben hier onder op het dek nog een keer die zelfreflectie. Je bent zo ontzettend hard aan het groeien. Je ziet deze vrouw hier staan. Je ziet die spiegels erbij. Je ziet hier de natuur erbij. Je ziet de boeken erbij. De wijsheid en de kennis. Je gebruikt alles wat de universe je aangeeft. En daardoor ben je aan het groeien. Dan word je steeds groter. Want je innerlijk zelf die helpt je over die moeilijke problemen heen. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.